Ja, Miguel, doe maar. Ja, sneetje wit. Goed zo. En nu een sneetje bruin, Miguel. Flink. Goed. Goed zo, Miguel. Dikke duim. En nu terug een sneetje wit. Wit brood. Ja. Goed zo. Oei, de kaas is op. Ja, doe maar, Miguel. Een beetje kaas. Oei. Flink, Miguel. Ja, bruin. Goed zo. Goed gedaan, Miguel. Vertel eens wat jullie doen. Wacht. Theoban, Tidian, hier ben ik. Vertel eens, Tidian, wat doe jij? Tidian, kan je het vertellen? Tidian? Theoban, kan jij het vertellen wat je doet? Maak een boterhammetje. En waarom maak jij zoveel boterhammen klaar? Jullie gaan op stad? Ja, morgen. Ah, morgen. Nee, en we gaan op morgen. We gaan picknicken morgen. Dan kan je komen. Ja, goed zo. Ja, Zijn er echt nog